Misschien moet je ooit uitmaken voor Bannerik. Niet van binnen weet je wat je waard bent. En doe nooit iets gevaarlijks omdat iemand je uitdaagt. Dat is geen les, dat is gewoon dom. Cookie, het heeft gelijk. Onbekend gevaar gaat je gevoelig. Ik doe ook geen stunts waar ik me niet goed bij voel. Zie je? Zelfs met Papa. En dat is geen waar je kent. Weet je?